Ook al bij het programma Gewest Friesland. Daarin lieten we reportages zien, zat Johan van der Zee, die de meeste makker had. En Johan van der Zee, daar zitten we bij aan tafel, die de meeste makker binnen in het programma Van Gewest tot Gewest. Hij vond soms dingen uit die mensen haar net voorstellen kon. Er weer een man en die bruts een verzorgingshuis, een bejaardenhuis bruts jou en die maken daar een multifunctioneel centrum. Maar toen neemde die man de god van de Trienwouden. Ja, dat is waar hij neemt. Ja, er weer een heel soort publiciteit om hem heen. Hij zou dat al heel oors doen. Ja. En daar weer de druk maar om. Het werd moeilijk om hem voor de camera te krijgen, want hij hield heel druk. En er kwamen bussen vol mensen uit allerhande landen kwamen te zien in de Trienwouden hoe ze dat al wilden dienen. Ja. Hij betocht prachtige naam, omtinkers, skawiel, dat soort dingen. Ja. Daar is het over een hij, maar wat had dan over Fouke de Jong? Fouke de Jong. Wat wie dat voor man? Dat wie een man die solliciteerde in de Trienwouden als directeur van het verzorgingshuis. Maar in de achterholen, ik breng het al. Ja. Dus een wat revolutionaire man. Ja. Die echt wel uit deze sector kwam, maar nogal wat ideeën hier van mensen moeten net opsluiten, mensen moeten thuis blijven. Er zit in de reportage een vrouw die al over de 100 is, maar die is nog thuis. Ja. En dat woer hij. En hij woer van alles. Ja. Maar weer een soort projectontwikkelaar? Nee, het weer meer een idealist. Meer een idealist, goed. Nou, we zullen eerst naar de reportage. Hij komt uit de Trienwouden, hij komt uit 2001. De god van de Trienwouden, Fouke de Jong. Twee keer. En het wordt vandaag? Dinsdag en zaterdag. Dat is prima. En dan komen ze verder, hoe daai ik nog? Nee, Dit is alles. En jongens. En dan jongens, voordat je naar bed gaat. Door ze met de blazen nu en de voeten weer in het vet. Benen in vetten. Mooi. De omdenker is een adviseur. Toen wij hier eerst, toen de omdenkers kwamen, hier wij er niks mee te krijgen. En dan beginnen heel grote mensen die zeiden van, nou, wat moeten we met zo'n mensen voor hier, want daar hebben we helemaal geen zin op. Het is een groei tussen nu, hè? Dus ja. Eerst kom je van iets heel iets en dan steeds vaker. En ja, op een gegeven moment krijg je toch een baan, hè? En van daaruit ga je steeds beter contact en kan je steeds meer inspelen op wat jouw behoefte is, hè? Ja. Hoe komt het nou dat het je krijgt in die Trienwouden van de groenkomen is? Ja, zo, wij hebben een directeur, de Jong, en die is van naaie dingen. Maar je had jou nog even melden en je bel je even Heemstra en dan vraag je even naar een omtinker. Ja. En dan krijg je een vers neer, te wezen. En dan kun je altijd, die kun je dan altijd bellen, als er wat is. Ja. En dan reageer je een beetje vooruit, want anders dan is het misschien wel wat te let. Fouke de Jong studeerde bouwkunde in Delft. Hij wordt geen architect, maar komt in de bejaardenzorg terecht. Hij weigert te accepteren dat bejaarde mensen aan het eind van hun leven genoegen moeten nemen met een klein kamertje in een bejaardenhuis. Zijn ideaal: oude mensen moeten thuis kunnen blijven wonen. Onder zijn leiding wordt dat nu uitgevoerd in de Friese Trienwoorden. Kon je niet draaien? Hoe lang zit je hier nou? 2 weken? Ja, 2 weken. Ja, dus dat is hartstikke snel dan. Ja, dat is echt zo. Hij moet nog even wennen, denk ik. Ja, hij vindt het eng. Ja, nee, maar dat begrijp ik wel. Fouke de Jong. Ja, ik ben een druk baas, maar ga je om die secretaresse al proberen? Want ik zit nu even met mijn probleem. Ik had er een groep uit Brabant. En ik moet er een lezing aan. Dus ja, wij hebben soms wel 2 tot 3 groepen per week. Dat is hier smoordrok, het is komen en gaan. Nou, als je in heel Nederland bent wel bezig met te denken over dit model. Het is natuurlijk ideaal als je ergens heen kan bij een voorbeeldje. Door de ruilverkaveling zijn er veel boeren uitgesaneerd. Daarmee veel werkgelegenheid weggelopen. Mijn paken die had 40 koeien en die had 7 man personeel. En mijn neef heeft 150 koeien en die doet het alleen. Kortom, werkgelegenheid gaat weg.
kleine boerderijtjes die worden bewoond door 2 verdieners, 2 auto's voor de deur, paarden in de tuin en ze doen boodschappen in Leeuwarden. En die woningen die nu in de dorpen verkocht worden, die gaan soms voor meer dan 500.000 weg. De jeugd kan hier niet meer blijven wonen. Nou, u ziet het al, hier gaat een demografische scheefgroei plaatsvinden. En als ik dit boek pak, u kent het vast wel, Geert Mak, Hoe God verdween uit Jorwert. Wat wij hier eigenlijk proberen, is een ommekeer teweeg te brengen. En eigenlijk willen we misschien wel zelfs proberen om God dan maar neer te laten dalen hier in de Trienwoorden. San achter Jelien solliciteerde jou als directeur van het verzwaringshuis hier. Maar je in een achterhollen, ik wil dat net meer. Hoe kon ze jou hier ooit benemen? Ja, nou, ik ga net alles direct onmiddellijk verteld wat ik in de plassen hier. Want de weerheid komt in gedeeltes. Maar jou dacht het wel? Ik dacht het wel, ja. Maar wat woon je dan precies? Plat. De hele boel je... Plat. Ik wil dat de mensen in eigen dorp wonen blijven. En ik wil dat er in die dorpen geschikte woningen gebouwd worden of aanpast worden, zodat mensen van alle leeftijden volgens een goede verhouding in de eigen dorpen met elkaar wonen en dat de sociale structuur intact blijft. Dus ik had er een hele hoop aan dwaan om de mensen van te zorgen dat met de middelen die wij nou leveren en het systeem wat wij nou aan het ontwerpen binnen, dat men dan werkelijk thuis blijven kan. Ik wil graag dat hier even niet komt, dan kan ik hier op een stoel zitten. Maar als dat dan voor mij kleren is en ik in daarheen, dan kan ik eten, hè. Dan is het kleren en hoor mag het zelfs kleren met ze. Maar ja, goed. De leeftijd wel in de gaten houden worden. Hoe de leeftijd? De leeftijd? Ja. Nou, ik ben 104 en heel hier. En jou ben je nog gewoon? Ik ben hier nog en de helft van de tijd ben ik alleenig. Dus ik maar wel zwaar dat ik wat eten krijg, maar dan krijg ik niks. Maar zo nou hakt dat bij de omdenker oppraten. Nou, mensen met dit en kleren. En hoe bevalt dit nou? Zat het nou een dag? Ja, volle beter. Mooi. Ja. Mooi, want daar Dus gaat het de man had stekkleren maken, ja. dan doet hij het kleren en dan ben ik erheen gegaan en ook begin te eten. Ja. Het nieuwe Heemstra-Staten in Oenkerk is bijna klaar. Er is een restaurant, een winkel, er zijn hobbyruimtes, speelplaatsen voor kleuters en verschillende voorzieningen voor de gezondheidszorg. Dit wordt een revalidatiepraktijk in ombouw. De plaatselijke fysiotherapeuten en mensendiktherapeut die hebben een eigen praktijk in het dorp verkocht. En die hebben hier inmiddels een complete praktijk in ombouw, binnen kwartier. Een grote oefenzaal, hier 4 behandelkamers. De ergotherapeut die komt hier in de behandelkamer. We hebben hier compleet een douchegedeelte en een wc-gedeelte met een receptie straks. Dus hier komt een allround therapiepraktijk. We hadden de huisdokters hier op het hiem, we hadden de apotheek hier op de hiem, alle toskendokters. Dus ik zei wel eens de peuten en de teuten en de dokters, alle hier op één plak. Waar is dat voor? Dat is voor de website. De website van het Trienwoorden. Daar houden we de boel een beetje bij. En dan komt hier een man als Fouke de Jong. Een man met bevlogen ideeën. Gaat er net wat vlug? Nou, voor de Trienwoorden is het soms wel te vlug. Maar ik denk als je de boel goed in eigen kan nemen, dat dat best afvalt. En van achteren kun je altijd de boel goed bezinnen. Maar ik denk dat het een absoluut winstpunt best is dat we de man hier in de helle gaan. En dat we dus die neigheden en echt met de tijd mee, eigenlijk vooroprennend in heel Nederland, dat Oenkerk en het Trienwoorden echt op elkaar gezet had. Maar je zet de hele boel hier op een kop. Op een kop, maar we hebben ook oude waarden waarom. En de combinatie daarvan begint men nou te begrijpen dat dat wel eens werkje kan. En ik merk dat we nu over een deerpunt heen binnen van acceptatie. Langzaam maar zeker begrijpt men het. En daar moeten we heen. We gaan zeker nog 5 tot 10 jaar te gaan, maar dan ben we er. En waar wil je dan precies uitkomen? Ik eindig hier, hoop ik, bij een vitaal dorp
waar een wiekzuster terug in de fietst, waar een dwarpsopbouwwerker is. En ik wil de politie weer waarom in het dorp. Lekker slapen, mevrouw Boersma. Welterusten. Ja, fijn, dankjewel, Jan. Tot vannacht. Ja. Ja. Zuster. Nou, daar is Poes. Doe maar. Poes erin? Ja. U zorgt ook voor de poes? Ook voor de Poes. Ja. Poes moet ook eten. Dit is heel anders dan wat u vroeger deed, hè? Van mij wel, ja. Ja, maar ik vind het heel mooi. Prachtig. Hoe was het vroeger dan? Voordat het experiment begon? Ogenblikje. Heemse staat, goedemorgen met Betty. Ja. Mooi, we zullen er even heen. Hoi. Toen u werd weggeroepen, toen zei u net dat u het heel leuk vond, zoals het nu gaat. Ja. Maar ja, vroeger kon u blijven in het huis en nu moet u steeds naar die en de hele nacht in de weer. Oh, dat heeft ook wat weer. Wat? Wat afwisseling. Heel leuk is dat. Ja? Ja. Zijn er genoeg mensen die dit werk willen doen? Nee. Wordt dat het probleem? Ik denk het wel. Ja. Is het mogelijk om die dorpen weer helemaal te leven te brengen met winkels en alles erbij? Winkels net. Daar is het dorp te lieds voor. Maar wij denken dat het met de Sint-Wurgen-middelen net zo heel slim is. Je kunt best een vitaal winkelcentrum hebben en met moderne middelen zoals internet en zoals bijvoorbeeld een bezorgservice kun je wel toch weer de boodschap naar huis brengen. En dat we dan in die bestelservice alle verschillende dingen opnemen. Bibliotheekboeken, boodschappen, meal en eten, maar ook de medicijn van de dokter. En wat er verder maar nodig is, dan wordt het ook nog goedkoop. Dus wij denken dat we met die middelen toch weer een heel eind komen. En dan hast je weer een dorp met alle voorzieningen zoals de vroeger ik hierst, alleen nog op een iets wat andere manier. God, waarom in het Trienwouden? Maar ik denk echt wel eens, de mensen zeggen ja, als Fokke de jongen je net wie, dan wie het nooit valken komen. Ben je ook zelf een beetje die God die waarom komt is in de Trienwouden? Nee, alsjeblieft net. Gelukkig is het zo dat er een enorme trendbreuk in Nederland gaande is en dat het denken weer heel veel deze kant op gaat. Eigenlijk het denken in de menselijke maat. En dit is net nee in die zin dat de Noord-Europese landen zoals Zweden, Finland, Denemarken, die zijn al heel veel deze kant uitgegaan. En daar binnen hele succesvolle cijfers komen daaruit voor. Dus we houden natuurlijk wel degelijk spegelen op voorbeelden uit andere landen. Dat ben ik altijd benijd van, want dat weet ik eigenlijk net zo precies. Dat multifunctioneel centrum is er natuurlijk nog altijd. Dat is er nog wel, maar Ja. het project is net slagen. Nee. Er moest een heel soort geld voor komen en het is maar subsidies is het verkeerd doen. Ja, ja. Ik heb begrepen dat de jongen op Bjerre had maar het ene potje het oren te vullen en dat soort dingen. Dat is net slagen, dus Fokke de Jong is weer voor het Ja, ja. En het skewiel, dat is er nog wel. Er ben toch ik nog omtinkers, maar dat weet ik niet zeker. Ja. Maar er is nog wel wat, maar lang net alles wat Fokke de Jong van de stier. Het idealisme wie het iets. Te groot. Of te groot, ja. Ja. Dus dat kon er net goed doen. Nee. Goed. Tweede vraag, tweede man die we nu krijgen. En dan moet ik eerst even vragen. Wat had je met Wits Willemsma? Nou, dat weet ik net. Er wie altijd wel wat. Ja. En als hij maar een beeld van Oerterp, in dit geval dwande is, dan is er echt verzet in Oerterp. Hij maakt het mooie ding, vind ik. Dan weer er weer wat om iets in. En dan ga ik kijk het om er weer heen. En dat levert meestal wel sprekende dingen op. Ja, maar ik ga nu zo langzamerhand heb ik de meeste reportages zien die stel je van gewest maken had. En de man die het vaakst voorkomt is Wits Willemsma. Ja, dat zou best eens kunnen. Ja. Misschien Dominique Kalma, maar... Ja, maar dat komt nu door. Ja, dus, ja. Nou, dat zou wel eens kunnen. Ja. Wat vies je van het werk van het? Dat vind ik mooi. Ja? Ja. Waarom? Dan krijgen wij de keusdiscussie. Ik vind dat hij dingen in het land zet die heel duidelijk tekens binnen. En dat hij er in Noordherp echt, daar gaat er uit van de draai, hè, een soort brechtje over de vjetten daar. En daar zet er een mooi ding wel. Maar er zijn ook mensen die zeggen, dat mat je net.
We gaan naar de mooie titel van die reportage uit 1993. De Spits van Its. Hij stiet je nou oorlog mannen, als er nog eens just. Ben je dan tevreden? Ja, redelijk. Jawel, ik ben wel aardig dood wel. Ik ben wel redelijk tevreden. West just dan, nee? Nou, hoe het hem verhaalt, dat de hele ramp dieren. Hoe de uitwerking van het ding is natuurlijk, he? Hoe het op een ramp inwerkt, maar ik naar de verhoudingen van alles. Die kloppen? Ja, doet maar die opening doe ik weer doe. We denken bij goede maten van die zijn ik, ja. Die dachten die bel niet letterlijk of praten nou. Ik zelf ook wel een beetje het idee dat ik dacht al die meesten dan is het zo groot. Ja, hoe zullen mensen reageren? Iets Willersma heeft een paar dingen ervan gezegd. Moet het nou? Is dit? En dat is ook uitstekend. Wat zou het een beeld zijn wat iedereen mooi vindt, dan is het beeld voor de gemiddelde Nederlander. Beantwoorden aan de gemiddelde smaak. En die bestaat niet. Of het moet dan zijn friet met patat of zo. Een friet met appelmoes. Nou, gelukkig staat er een beeld wat niet associeert met friet met appelmoes, maar wat heel bijzonder is. En wat ik Ureterp een heel bijzonder accent geeft. Ureterp heeft dat bijzondere accent. Daar ging een lange periode aan vooraf. Het gemeentebestuur beslist eerst dat er een beeld kan komen. Plaatselijk belang wordt ingeschakeld. Er is overleg met een kunstcommissie. En er wordt een ontwerp gekozen. De kunstenaar ligt zijn plannen toe voor de inwoners. En gaat dan aan het werk. Een karwei dat Its Willemsma een half jaar tijd kost. Hij doet alles zelf. Nee, dus je gaat er spanten in zetten. Ze zit al in spanten hier. Als je bij die bokken komen, op dat punt, dan maakt deze wand, die is te slap dan. Nou, dus die wand die maakt op die plakken, maar als knipt dat in elkaar, dus die maakt die versteviger worden. Dus ja, krijg ik bij hekreep in de beurlig en dat denk ik. Dus maar ja, ik kon er haast net bij, dus ik moest erin kroepen en dan die remmen erin lasje. Maar ja, ik ben ook wel wat astmatisch en ik voel het net zo, nou, ik denk ja, dat met dampen, mijn lasje, je weet het net, het lukt zo goed, ik zoeg die dampen wel au, maar ja, het is altijd een beetje noordelijk en nou, dan heb ik een touw op, nou ja, dan... Dat is niet jong aan het Oorheim, maar Ja, wees, zeker. Ja. Hoe vind je dit ding? Prachtig mooi. Ja, ik vind het een mooi ding. Hij maakt het kunstig. ...11 juni is de dag dat het beeld op zijn plaats gezet kan worden. Ook dat kost nog een volle dag passen en meten. Ik vind een vergrijmerij van centen. Dit hier wel heel hoor. Die zijn heel hoor besteedwerk van het dorp. Je vindt het net mooi? Nee. Ik vraag naar de lange trein. Nee. Zit zo vast, ja. Ja, ik kom er net alleen daarvoor. Dat er een beetje een hoge vracht bij onder terug, dat kent al nooit. Maar ik bedoel, wat hier dan komen mag. Ja, dat weet ik net. ik wist niet dat het je kwam. Geen beeld? Nee, ik vind het, nee. Dat hier naartoe voor mij, hè. Een week voor de plaatsing deden onbekenden een poging om een spaak in het wiel te steken. Ze vernielden de fundering, maar de plaatsing gaat door. Maar ik heb het best begrepen dat mensen eerst dat wel je moet een beetje ingroeien van wennen of een beetje aan vetjes in. Ik heb me wel begrepen, maar je moet ook wat wennen.
Je nou aan de fundamenten Ja, maar ja, goed, dat is beneden pijl. Dat vind ik zo. Ja, dat wordt helemaal net toch her. Dat vind ik de moeite naar die we moeten praten. Maar. Dat brengt hij net uit het evenwicht. Oh nee, want we gingen altijd wel terug. Ja, nee, ik sliep lekker goed. Ja, ik leed net een moment wekken van net. Dat is juist net, maar ik vind het wel triest. Ja, het meeste de fundering van die hele, ja, dat is triest. Stroom? Nou, ik ga stroom, ik maak lasje. Ja, het is een beetje gevaarlijk voor kinderen als die erop klimt, maar ja, ze moeten zelf weten als ze dood willen. Moet je daar dan opklimmen? Nee, maar wagenhalsen die willen er soms best wel eens op kijken hoe dat is. En als je eraf valt, dan is het niet meer zo. Maar als kunstwerk, hè? Hoe vind je het dan? Leuk. Ja. Leuk ontwerp trouwens. Ik vind het alleen een beetje lang. Ga je helemaal over de weg in. Maar als je nou een hele heuge auto door de bocht gaat, ja. Zou die daar net onder het vel? Nee, dat mag net zo werken. Dat mag nee, niet. Dat is een gekke uitrekening. Maar ja, ik zie altijd een 4 een hele berekening. Dus ik weet net hoe goed dat het nou is. Nee, maar als je dit station ligt net zo. Ik ben er helemaal geen wetter. Ik wil graag. Ja, dat ligt. Ja, het wetter. Ah, je komt maar. Verder zo even. Ik ga er zuur aan zetten. Dat op hem komt. Dat bloedt net niet. Dan ben je gewoon wat mee te doen. Ja, maar probeer. Nee, niks. Het beeld staat. Geeft Ureterp een nieuw gezicht. Its Willemsma heeft het evenwicht van de draai vorm gegeven. En denkt dat het zo goed is. Nou, ik twijfel altijd wel wat. Ik twijfel altijd wel. Als ik een ontwerp inzien, twijfel ik nog. Dus ik bedoel dat... ja, ik denk dat zal ik wel zo blijven. Nou speelt het hier echt bot de acceptatie van de mensen. Ja, maar daar heb ik geen les mee. Als ik dat zie ik net, daarmee beoordeel ik net voor mezelf of het wel goed of net goed is. Zeg maar. Die acceptatie, dat is een kwestie van gewenning. Maar zo rekenen altijd er hier stiert en ze wil er waaien, dan zijn dezelfde mensen die misschien eerst voor binnen die mensen dan zien omdat het er waai maakt. Maar ze had wel weer bekrost, hè? Ja, nou ja, goed. Ja, eerst al even bij, ja. Nee. Dat was net welkom. Nee, nou, ik vind het wat schande voor het werk al hier. Prachtig verhaal over dat ding, dat zit er altijd in Ureterp. Maar het gaat over, ja, ik kom echt net zo goed voor. Het draait al hier op hetzelfde moment, of zei het? Nou, hier is van die brechtjes die kost heel makkelijk. Ja, draaibrecht. Draaibrecht. Ja. Nou, daar is het door geïnspireerd. Ja. En die beweging had hij bezocht om die in het beelddeel te zetten. En dat is de Boslager. Nou, maar je stoot altijd prachtige man, iets films, en dan doet er in zijn reportage saberen onverschillig. Dus hij stoot dat er heel nog bij. Ja, hè? Ja, het op klont maar in. En hebben we hem filmen bij de Rier van Steerte, daar komt er dan op klompen, komt er daar binnen. Ja, en, de gemaakte onverschilligheid. Nou ja, zo zou het ook nemen kunnen. Ja. Okay. Het Willemsma, in 1993, in dit programma van Gewest tot Gewest, wat wij zien in Gewest Friesland. We zijn er tak een week weer, want dan dag.